Ik ben zo blij, ik heb iets besteld. En daar was ik met smacht op aan het wachten. Maar echt, het is zo'n immens grote doos. Goedemorgen, het is maandag en we moeten naar school. We moeten eigenlijk nu de deur uit. Maar ze hebben schoolfoto vandaag en Sarah is een beetje ijdel. Dus die is zich nog steeds aan het klaarmaken. Dus ik kan ook zo niet meer zien hoe schattig ze eruit ziet. Want we moeten echt gelijk de deur uit gaan. En we hopen dat op het moment dat de foto gemaakt wordt, de haar en de kleding nog normaal eruit ziet. Ze heeft een hele schattige outfit aan, dat rokje weer, kniekousjes, boots. Nou, ik zal het dadelijk na school nog wel even beter laten zien. En mijn eenhoorntrui. Ja. Ik ben weer thuis, Sarah is op school en die had gelijk school in. Dus ik hoop echt dat de haar een beetje blijft zitten dadelijk voor de schoolfoto. Ik ga nu even een video aanzetten om te renderen. Dat is een video die ik gisteren al geëdit heb en trouwens heb ik er 2 geëdit. Dus die wil ik nu af hebben. En dan weer mijn verplichte rondje door het huis. Dat is niet mijn hobby, maar goed. Moet ook gebeuren. En daarna alweer naar de overblijf. En die ochtenden vliegen altijd. Echt, hoe dan? Dat ik echt denk, je hebt een paar uur, maar voor mijn gevoel is het echt een kwartier. En is het alweer voorbij. Slaat nergens op, I know, maar that's the way it is. Ik ben zo blij, ik heb iets besteld. En daar was ik met smacht op aan het wachten. Maar echt, het is zo'n immens grote doos. Kijk, hij is echt gigantisch. Vind je het interessant niet, Miel? Nou, zo mooi, want zo kunnen we wel zien hoe groot die doos is. Echt. Even kijken of ik hem open kan maken. Even mijn adres eraf. Nee, ik ga even een schaar moeten pakken. Zo leuk. Het is nu gewoon al mijn lievelings. En ik heb hem nog niet eens open gemaakt. Ik hoop zo dat het goed is. So excited. Het is mega goed dichtgeplakt. Dit wilde ik echt al zo verschrikkelijk lang hebben. En dit kon ik elke keer niet vinden en niet verslagen. Ik heb deze gekocht. Kijk. Ik wilde al zo lang mooie witte leren laarzen. Ik vind ze echt heel gaaf. En kijk. Ze hebben een hele mooie slangenprint. Even aandoen. Oh, alsjeblieft. Pas. Want ik vind jullie zo gaaf. Oh, ik vind ze echt cool. Ik zal ze even goed laten zien. Kijk, als je zo goed kan zien, dit zijn ze. Ik vind ze echt mega cool. En ze zijn echt tot op de knie. Dat wilde ik echt hoge witte laarzen. I love it!
Hierom was die doos dus zo groot. Het is echt... Nou. We zijn thuis. Nou, ze hoor je ook al. En we zijn nu spullen aan het verzamelen. En dan gaan we even naar het park. Want ik schiet elk jaar een foto voor Sarah der verjaardagsuitnodiging. Dus dat gaan we nu ook even doen. Helemaal in het thema. En ik heb er spullen voor. Ik heb allemaal hier ingepakt klaarstaan. En dan hoop ik dat het lukt en dat het leuk wordt, dit idee. Want ik wist dit jaar dus echt niet wat ik moest doen. Nou, ze is over een maand jaren. Een maand en een dag. En twee dagen daarna vieren we het al. Dus die foto maken, dan bewerken, dan naar de drukker. Dus het gaat heel even duren. Dus, het kost. Kijk zo, echt een vrachtkikker. Een hele aparte kleur. Hij blijft ook echt goed zitten. Hij zit echt zo bij. Ik ook. Hij is wel mooi, hè? Ik denk als je handje in de buurt doet dat hij gelijk weg is. Hij heeft ook echt, maar kijk, hij heeft echt zo'n lange teen daarachter. Die steekt hem uit. Ik dacht eerst dat een takje was. Maar goed, kom, we gaan lopen. Ja, kijk maar naar mij. Kijk maar naar unicorn. Heel goed. Ook even wat dichterbij. Heel goed. En even je beentjes alleen buigen, wegbuigen. Om te kijken dat de hond niet komt. Heel goed. Ja, perfect. Wat doe je? Draai je lijfjes iets meer naar mij, dat ik je trui zie. Iets rechterop. Top. Dankjewel, mop. Nou, als het goed is, staat hij erop. Ik ben lekker scherp voor mij. Oh, valt mee. Het is wel felle zon, maar we hadden daar een heel mooi plekje met schaduw. Daar bij die hele mooie treurwilg zijn we. Daar hebben we onder gezeten. En je hebt het echt heel goed gedaan. Je bent een klein mini-modelletje, weet je dat? Hoor jij mij? Ze is er helemaal moeder van, geloof ik. Ze is de stem kwijtgeraakt. Heb ik die weggefotografeerd? Jij houdt het echt goed vol. Kijk als ik je kietel. Ik kan niet stoppen totdat ik je stem hoor. Ik kan niet stoppen. Oh, dan ga je rennen. Dat is ook wel slim. Ik loop met te veel spullen om achter je aan te rennen. Nou, we gaan naar huis. Even een rustig momentje. En dan gaan we zo lekker eten. Weet je wat we eten? Oeh, je vindt het heel lekker. Wil jij het weten? Ik hoor niks. Wil jij het weten? Ik hoor niks. Ja, ik ben blind. Ik zie niks. Wil jij het weten? Ja. Oh, je hebt een stem. We eten risotto. Sarah is heel schattig. Zelf een lijst aan het maken die ze uit wil nodigen voor de verjaardag en voor de kinderfeestje. Het is zo leuk. Ik heb net de foto's ingeladen die ik vanmiddag gemaakt heb. Dus nu moet ik de leukste gaan uitzoeken. Dat gaat echt heel moeilijk worden. Ik heb er best wel veel gemaakt. En dan even editen en dan een mooie uitnodiging ervan snijden. Zij is echt een modelletje trouwens hoor. Ik hoef er bijna niks te zeggen. Ze gaat gewoon door achter elkaar poseren, noem maar op. Echt geniaal. Nou, ik ga even goed uitzoeken en dan gaan we een uitnodiging maken. Lekker popcorn. Oh ja, en ik moet het gewoon laten zien. Niet vertellen, maar laten zien. Even kijken. Ik heb hem weer gehaald. En ik zweer, ik loop het echt elke dag. Maar het is meer de uitdaging voor mij, denk ik, mijn telefoon bij me dragen. Dat registreert dat ik het elke dag loop. Maar goed, hij staat er weer op. En ik loop zo nog wat. Dus ik kom goed over de 10.000 heen vandaag. En ik ben helemaal happy. Ik ga lekker naar mijn bedje toe. Dankjewel voor het kijken. Duimpjes, abonneren. Helemaal top. En dan zie ik je morgen. Doei doei.